Van Jude, Mining Namarilva. En dit is Spangtori Academy. Voor meer en beter Surinaams. Taki-taki, krachttermen en andere zaken die ervoor zorgen dat mensen nog steeds naar Srandang Tomme kijken alsof het niet een volwaardige taal is. Laten we er eens hierover praten. Spangtori Academy is ervoor om meer en beter Surinaams te leren en ook te onderwijzen aan mensen. Dat doen we door middel van de lessen die je kan afnemen op onze website. En natuurlijk op social media. We delen heel veel tips, kennis en ook oefeningen. Want het is belangrijk om dat gewoon te doen. Zo word je natuurlijk ook beter in de taal. Krachttermen? Jazeker, we hebben ze in de Surinaamse taal. En die kunnen tot zeer vermakelijke situaties leiden. Maar laat je alsjeblieft niet van de wijs brengen dat de Surinaamse taal alleen maar krachttermen heeft. Soms lijkt dat wel eens zo, omdat mensen vaak willen weten hoe je iets zegt in het Surinaams, om een ander daarmee verschut te zetten of zelfs uit te schelden. Maar de taal is zoveel meer dan alleen maar de krachttermen. Taki-taki? Ik ga heel eerlijk met je zijn hoor. Ik hoor het haast niet meer als de omschrijving van de Surinaamse taal. Het werd vroeger wel eens zo gezegd. Het is een taki-taki taal. Maar als ik heel eerlijk mag zijn, kan het best een negatieve connotatie hebben. Sranan Tongo is een volwaardige taal. Het heeft een geschiedenis, een dieptegang, het heeft structuur, grammatica en spelling. En zelfs voor de mensen die zeggen dat de Surinaamse taal geen grammatica of spelling hebben, zijn misschien nog niet bekend met het feit dat het wel zo is. Daarom is het ook belangrijk om Surinaams niet alleen te spreken of alleen maar een paar woordjes eruit te halen en dat zo te vertalen. Wat nog belangrijker is om hiermee context te kunnen bouwen. Want als je alleen maar losse woorden hebt, dan heb je nog geen taal. Het is belangrijk om daarin structuur te hebben, grammatica, spelling, het kunnen schrijven, lezen, luisteren en spreken. Daar komt dus veel meer bij kijken. Dus laten we er allemaal voor gaan om Sranan Tongo als een volwaardige taal te respecteren. En dat zal ik zeker hier blijven doen bij Spangtori Academy. Wil je meer en beter Surinaams leren? Ga dan naar de website van Spangtori Academy. Meld je aan voor onze lessen. Tanggung!